heb ik de schilderijen tentoonstelling van Mussorgsky gespeeld. Gevolgd door de paysage van Monpont. En de verschillende Antilliaanse werken van zowel Arubaanse als Curaçaose componisten. Wat eigenlijk, net zoals dat de schilderijen tentoonstelling een muzikale reis is. Monpont een muzikale reis is door Spanje. En met de muziek van de Antillen een reis door de Benedenwindse eilanden. Ik ben Alexander, Kracht van Ermel. Hoewel ik Kracht van Ermel van mijn achternaam heet, is door mijn vader natuurlijk. Maar mijn moeder is Annette Staatjes-Muller, de dochter van de Curaçaose componist Wim Staatjes-Muller. En ik heb het geluk en ontzettend een groot voorrecht gehad niet alleen zijn kleinzoon te zijn, maar ook een heel groot deel van mijn leven met hem te mogen doorbrengen. Ja, waar komt het idee vandaan? Eigenlijk, de schilderij tentoonstelling heb ik al heel lang op een wishlist om uit te voeren. Omdat dit mijn derde keer is in Casa di Cultura en ik inmiddels wel bekend ben met de mooie vleugel die hier staat, heb ik de paysage van Monpont gekozen echt alleen voor mezelf. Want je moet het een keer proberen. Dus de aanslag die zo verfijnd is, dat je stiltes kan spelen die desondanks de intimiteit tot achter in de zaal hoorbaar zijn. Dat was 100% voor mezelf. En ja, als je op Aruba bent, dan kan je eigenlijk niet vertrekken zonder dat je de muziek van Padou Dalkeri bespeelt. Het is een voorrecht om de muziek die eigenlijk nog wel springlevend is in opnames, weer nieuw leven in te blazen en hopelijk ook nieuwe toekomstige generaties te inspireren deze heerlijke, prachtige dansmuziek die we hebben ook te studeren. Ja, voor elders is inderdaad wel een uitleg. Ik doe dit met name omdat ik als kind vaak meegetrokken werd naar concerten en dan ook eigenlijk, ja, zo druk als ik was en buiten wou spelen, het me verveelde. En het mooie van zo'n verhaaltje is als je mensen een houvast geeft en een uitleg, dan komt de muziek veel sneller en beter tot leven en weten ze ook waarnaar ze moeten luisteren. Waardoor de ervaring eigenlijk vele malen aangenamer is dan dat je in je nette jasje heel stil moet zitten, 1 uur tot 1,5 uur lang. Ik ben inmiddels, ja, het grappige is, dat viel me vandaag op, dat eigenlijk elke keer dat ik hier speel, dat in september is. En ik hoop dat ik waar ik in oktober in het Concertgebouw sta, samen met Imara Thomas, Tamara Hippolyt en Vernon Chatelain. En ook Danny. Die gaan we beginnen met een nieuwe serie die het Concertgebouw introduceert. Caribbean Classics, van Kearns. Moet ik wel goed zeggen, dat staat er ook in. Dat wij hopelijk dat tournee ook naar de eilanden kunnen nemen, want ja, het zijn Caribbean Classics, die moeten hier gespeeld worden. En als dat niet lukt, hoop ik dat we, net zoals het in de vorige eeuw ging, dat ik met een bandje er kan staan. Dat we ook nog een ritmocombina hebben, dat er percussie is, een gitaar, een wiri. Dat echt die muziek helemaal tot leven komt en dat niemand in de zaal zit, maar mee gaat dansen.